Beste Wuilense, het is weer de 11e van de 11e. Dit is natuurlijk een ander 11e van de 11e als normaal, maar toch geeft de Wuilens de gekke maandag of de carnaval inschieten. En zoals elk jaar, het eerste schot is natuurlijk voor de Vors Harald. Laat gaan. Volgende schot. Ja, koude schot op. Of slaan of schotel. Op naar het volgende schot. Schotterslap. Naar het volgende schot. Ja, niks. Niet geschoten is altijd mis.